Het belang van zicht op de persoon van de verdachte in juist deze zaak is erg groot te noemen. De verwijten die de verdachte worden gemaakt betreffen immers gedrag dat een uitzonderlijk beroep doet op het voorstellingsvermogen en dat heel veel vragen oproept. Daarnaast is het Hof zich ervan bewust dat het de laatste zogenaamde feitelijke instantie is. Alleen het Hof kan nog feitenonderzoek doen zoals wij dat nu gaan inzetten. Het Hof vindt het dus in deze zaak beslist de moeite waard te proberen meer te weten te komen over de psyche van mevrouw, zelfs als zij ook na vandaag mocht blijven volharden in haar weigering mee te werken aan onderzoek. Er is een zaakkundige onwiest terug het Hof. Je niet ondervinding had, maar vooral je die haar poppen ombrengen. Vraag is of het nije onderzoek dan wel doel had. Sietske H. had immers altijd weigeren om mooi te dwaan. Het hele dossier wordt haar ter hand gesteld. Dat blijkt ook uit de uitspraak, niet alleen het papieren dossier, maar ook alle videobanden. En men wil haar ook in staat stellen contact te zoeken met de verdachte. Kennelijk in de hoop dat er een gesprek mogelijk zal zijn. Maar als ze nou wel of net praat, er komt een rapport nou over haar. Er komt in ieder geval een rapport van de deskundige en die zal het Hof gaan informeren over de mogelijkheden die zij in dit geval ziet.